Kijk eens naar deze parasol. Ziet je? We moeten een stukje vinden met wit en rood. Kijk eens of dat je een stukje vindt met wit en rood. Probeer het op een andere manier. Probeer eens een beetje. Kijk eens of dat je het gezichtje vindt van het konijntje. Zeg, oeh, waar is mijn mondje? Zoek eens het mondje van het konijntje, Pop. Kijk eens of dat je het mondje vindt. Eens kijken. Is dat een mondje? Kijken. Wat denkt je? Inès, c'est plutôt une petite qui aime bien jouer seule. Et alors, elle adore évidemment jouer avec ses deux sœurs. Ah, ziet je nu het konijntje gelukkig? Hier zegt het konijntje, ik wil mijn oortje. Daar is een stukje van mijn oortje dat ontbreekt. Het blauw moet een kusje geven aan het blauw. Probeer eens of dit de 2 oortjes zijn, schat. Avec sa grande sœur, soit elles s'entendent super bien, soit elles commencent à se chamailler pour des objets. Even kijken. Oh, kijk eens hier, het konijntje zegt, waar is mijn koppeke? Waar is mijn koppeke? Par rapport à Victoria, Inès, elle est très maternelle. Elle va lui faire des câlins. Quand elle pleure dans son lit, elle va aller la voir. Ja, nu mocht je hem kapot maken. Allee. Maak hem maar helemaal kapot.